is eindelijk begonnen. Het heeft een ganz jaar geduurd om alles goed vuur te bereiden. Maar ja, dat is gelukt. Het ziet er allemaal heel strak uit. Netjes. Compliment voor iedereen die daar aan meegewerkt heeft. Ook naar de gemeente toe, die alle moeite en energie in een goed festijn gestoken hebben. Merkelbeek is helemaal klaar voor het OLS. Het feestterrein is ingericht, de schietbomen staan en het bier stroomt uit de tap. Of alles goed werkte werd zaterdag getest tijdens het bedrijven OLS. Vandaag zien we eigenlijk alle bedrijven die dus op een of andere manier medewerking financieel of anders verleend hebben aan dit slagen van dit feest. Die hebben we speciaal uitgenodigd om vandaag samen een keer iets te eten, te drinken, maar vooral te schieten. Om dat met elkaar even te proeven, te ervaren wat volgende week alle deelnemers aan het grote OLS zeg maar, gaan ervaren. Maar is het belangrijk dat die sponsoren een beetje in de watten gelegd werden? Dat is zeker heel belangrijk, want die sponsoren leveren toch een stevige bijdrage. En het feest zonder die sponsoren is dat veel minder mogelijk. En het geldt ook een beetje voor de overheden, provincies en gemeenten die toch ook een stevige bijdrage leveren. Niet alleen fysiek, maar ook financieel. Het bedrag wat u geïnvesteerd heeft, is de moeite waard, denkt u, als provincie? Ja, wij doen elk jaar bijdragen aan het OLS. De OLS is een belangrijke cultuurdrager voor Limburg. En wij hebben zeg maar, 2 stromen aan geld gebracht naar dit feest. Een deel gaat naar de OLS-federatie en een deel gaat naar het feest van het OLS hier in Merkelbeek. 1500 vrijwilligers zijn nodig om deze dag en de komende dagen alles in goede banen te leiden. Aanvankelijk kwamen de aanmeldingen pas langzaam op gang. Je zag op een gegeven moment inderdaad zo'n laatste 4-5 weken dat er bijna per dag 40 tot 50 aanmeldingen kwamen. En wij inderdaad erin geslaagd zijn om voldoende vrijwilligers beschikbaar te hebben. Zelfs hier en daar bij bepaalde activiteiten zelfs te veel aanmeldingen. En dan moet je af en toe zelfs teleurstellen. Zondag 2 juli is het natuurlijk de dag dat je de meeste mensen nodig hebt. En daar zitten we nu net, die hebben we net fijn kunnen invullen. Daar zijn we tevreden over. De bedrijven en sponsoren gaan tijdens het bedrijven OLS met elkaar de strijd aan. Met de harde wind als spelbreker lukt dat het ene team beter dan het andere. Meneer Meens, hoe doet uw team het? Ja, die gaan het goed, hè. We zijn het wijn behoorlijk, maar ik denk dat dat voor redelijk scoren, joh. Het gaat wel. Ja. Zelf ook geschoten? Ja, een paar keer, ja. 2 van de 3. Ja, dat is natuurlijk niet 3 op 3, hè. Dat is eigenlijk beter. Heb je dat al vaker gedaan of is dat de eerste keer? Nee, dat is vooral lekker, ja. Iedere keer als ik het beer leveren, dan schiet het vroeg, hè. Hij schiet raak, dan schiet ik ook raak. Ja, dus wij schieten samen raak. Ja, nou ja, dit schiet niet op. Het is natuurlijk zo dat ik er buitengewoon trots op ben dat heel veel Brunsumers actief zijn hier als vrijwilliger. Het mede mogelijk maken dat dit een prachtig feest is. Het ziet er fantastisch uit als je Merkelbeek binnenkomt rijden. Al die vlaggen, zo mooi als het versierd is. Dat is veelbelovend voor volgende week. Dus we zien erg uit naar de grote parade en het echte OLS. Want dit is natuurlijk maar oefenen, maar heel leuk om mee te maken. Maar ook na het OLS is de schutterij nog een poos bezig met de afwerking van het grootste schuttersfeest van de beide Limburgen. Ja, deze week is nog even stevig aanpakken. Maar de laatste weken heb ik gemerkt dat alle puzzelstukken in elkaar vallen. En dan krijg je weer dat het gaat rustiger. Maar dadelijk komt natuurlijk nog de afwerking. We zijn toch nog wel een paar maanden bezig voordat alles achter de rug is en geregeld is en alle rekeningen betaald. En, ja. Toch wil ik weten wie van jullie de beste schutter is. Zeg maar. Ik ben het zeker niet. Nee, nou, ik wijs toch even naar Ralf Kreewinkel. Hij staat ook heel stevig op zijn benen. Dat de jongste, hè? Ja, en de jongste. Hij heeft geen militaire dienst gehad, maar hij schiet behoorlijk. 6 uit 6 en allemaal raak. Ja.